welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En wij verwelkomen mensen in de studio met passie. En deze keer passie voor uien en de uienteelt. En daarom zijn aangeschoven Jaap de Hond. Jaap, van harte welkom. Ja, dankjewel. Wim Menu. Ja, een beetje een grapje eigenlijk voor mij. Wat staat er op het menu, hè? Vanavond uiteraard uien. Oké, goed zo. En Jaap, van waar de passie voor uien? Kun je me dat uitleggen? Waarom de passie voor uien? Ik ben er eigenlijk vanaf jongs aan ingegroeid. Dus je bent eigenlijk een boerenzoon? Ik ben een boerenzoon. We hadden vroeger een landbouwbedrijf. Dat had ik altijd al, als ik op school zat, ik wou zo snel mogelijk naar huis toe. Was op de boerderij, daar gebeurde het. Niet op de school, dacht ik toen. Dus ja, we hebben toen ook al uien geteeld door mijn vader. En dat vond ik altijd een heel mooi product. Ik dacht van, als ik later nog eens van school kom, dan wil ik iets in die uien gaan doen. Oké, en jij Wim, ben je ook zo erin gerold? Ja, ik ben ook boerenzoon. En ben later ook akkerbouwer geworden. En mijn vader had uien en ik ben toen ook begonnen met uien. En ik ben later ook naast mijn akkerbouwbedrijf voor een uienveredelaar gaan werken. En daar ben ik echt in contact gekomen met de wereld van de ui. Ja. Omdat wij gewoon het bedrijf vereelde uien voor heel de wereld. Dus dan kom je ook met heel de wereld van uien in aanraking. Dat was heel interessant. Ja, wat is dan jouw vooropleiding na de basisschool? Wat heb je toen gedaan? Dan ben ik naar de HAVO gegaan hier in Oosburg. Aha. Daarna begon het toch te kriebelen natuurlijk. Ik dacht van, ik moet toch in die landbouw verder. En dan heb ik 4 jaar in Goes gezeten op de middelbare landbouwschool. En hoe was dat met jou, Wim? Ja, na de middelbare school ben ik naar de Hoge Landbouwschool gegaan in 's-Hertogenbosch. En ik heb daar plantenteelt gestudeerd. En dat heet Haas dus niet? De Has den Bosch. Haas den Bosch, ja. Zeg, Jaap, hoe komt het dat West-Vlaanderen specifiek zo'n goed uienland is om te telen? Ja, dat is ook al van oudsher. De grond is hier goed, zware kleigrond. Je krijgt een kwalitatief mooie ui. Vroeger was het alles natuurlijk veel kleinschaliger, gebeurde op enkele hectares. En iedereen had hier wel uien in de bouwplan, of veel mensen toch. En zodoende is dat hier eigenlijk gegroeid. De basis ligt eigenlijk in Zeeland, van de uienteelt in Nederland. Ja, maar het is niet alleen de grond waarschijnlijk, het is ook alles eromheen. Het klimaat was uitermate gunstig om hier uien te verbouwen. En heeft dat ook nog iets te maken, Wim, met de daglengte of zo? Van de, Ja, specifiek de uien, niet alleen in West-Vlaanderen, maar je moet dat een beetje groter zien. Ja. In Nederland tot ongeveer de breedtegraad van Parijs, en de lange daguien. En lange daguien betekent dat ze gewoon een lang groeiseizoen hebben en pas gaan bollen bij een lange daglengte. En daardoor zijn die uien lang bewaarbaar en kun je ze zeg maar eigenlijk jaar rond leveren. Helemaal goed. Jaap, wat voor soort uien zijn er? Plantuien die zet je zo vroeg mogelijk in het seizoen. Een plantuien is eigenlijk ook om zo vroeg mogelijk op de markt te komen bij de consument. Dus die moet je ook vroeg in de grond steken. En een plantuitje heeft al voorsprong. Het is al een bolletje, die heeft wat voorsprong op een zaaiui. Een zaaiui, dat wordt eigenlijk vanaf april ongeveer wordt dat gezaaid. En wanneer wordt dan geoogst, Wim? De plantui wordt geoogst vanaf half juni. Dan beginnen we met de winterplantuien. Die worden dan in het najaar gepoot. En die gaan dan de winter door van winterplantuien. En die worden dus vanaf half juni geoogst tot begin juli. En dan krijg je de voorjaarsplantuien die zeg maar van februari, maart geplant worden. En dat loopt door tot de latere rasplantuien tot augustus. En dan krijg je aansluitend weer de zaaiuien. En de zaaiuien die worden meestal opgeslagen. En ja, die worden tot in het normaal seizoen tot juni afgezet, zeg maar. Ja, jullie hebben eigenlijk ook een familiebedrijf gehad. Ja, klopt. Kun je dat even heel kort toelichten? Ja, naast het landbouwbedrijf hebben we dan ook sinds 1995 een sorteerbedrijf. Het was eigenlijk zo, ik kwam van school af, mijn broer kwam van school af. Op ons akkerbouwbedrijf was er te weinig ruimte om allebei een arbeidsinkomen te verkrijgen. We zijn van, wat doen we ernaast? En ik had die passie toch voor uien al, en mijn vader ook. En we zeiden, we gaan daarin verder.
Zo is het eigenlijk ontstaan dat mijn broer het landbouwbedrijf is gaan doen. En ik ben eigenlijk het sorteergedeelte ingestapt en het handelsgedeelte van de uien. Nou Jaap, we in het verleden hebben we nog een keer bij jullie een bezoek gebracht. Ja, klopt. Met RTV Geldermond. Ja. En er is een filmpje gemaakt over het sorteren. Ja, Bij jullie in Goede op het bedrijf. ja, klopt. Zullen we er even naar kijken? Ja, dat is prima. Oké, dankjewel. Jaap, hier zijn we nou binnen. Ik begrijp dat hier een kistenkantelaar staat. Ja. En dus zo komen ze binnen en dan? Zo komen ze binnen. Dus we beginnen eigenlijk het verwerkingsproces. Met de kantelaar gooien we ze in de bunker, in de doseerbunker. Vanaf daar gaan ze naar de sorteermachine en worden ze verder afgestart. Maar dan kunnen we beter even verder boven bekijken. Ga maar even voorop. Ja, Ik doe maar. volg je. Jaap, hoe gaat het dan met die kist die wordt gekanteld? We worden gekanteld hier in de doseerbunker. Ja? Vanaf de bunker komen ze hier op de opvoerband. En dan gaan ze eigenlijk boven via een omweg en via een magneet om eventueel nog wat ijzer eruit te halen. Gaan ze zo de sorteermachine op. Nou, laten we de weg van de ui volgen. Ja. De uien komen van die kant en dan komen ze hier in die sorteermachine. Daar Vertel. komen ze op de sorteermachine. Ze zijn natuurlijk, toen ze van het veld afkomen, zitten alle maten er nog tussen. Voor de winkels moeten ze gescheiden worden in maten. Dat gebeurt eigenlijk op deze machine. Hier heb je eigenlijk verschillende zeven met verschillende diameters. Daar komt het op neer, de grootste zeven liggen aan de bovenkant. Dus de grote maten die blijven ook van boven. Hoe verder dat je naar onder gaat, hoe kleiner dan de uien worden. Dat kan je eigenlijk ook wel zien. Ja, als je hier op die machine kijkt, hier van onder liggen de kleine uien. Hoe verder naar boven, hoe groter Zijn de er maat vier, is. dus worden in 4 kisten worden ze apart gevuld. Wij kunnen ze hier in 4 verschillende maten Ja. kunnen wij sorteren. En dan gaan ze die kant op en En dan dan gaan gaan we ze verder. die kant op. Ja. Ja. Maar dan moet je even verder. Meekomen. Wat gebeurt hier? Hier worden de uien afgestaard. En dan gaan ze op maat zijn gesorteerd, komen ze hier op verschillende sporen binnen. Het komt erop neer, hier heb je draaiende messen. Die zitten onder trillende zeven. Dus over die trillende zeven lopen die uien. Doordat die messen draaien, gaan de staarten van de uien, want die zitten er nog aan. Zijn er op het land wel voor een deel afgehaald, maar niet 100%, niet supermarktgeschikt. Worden hier de laatste staarten er nog afgedraaid met het mes in feite. Ik snap het, ja. En dan gaat verder weer die richting op. Dan gaat het verder die richting op en dan komen we om de leeskamer terecht. De leeskamer. De leeskamer en dan komen we erop neer dan de ongerechtigheden worden er daar nog uitgeruimd. En dat gebeurt met de hand. Dat is nog steeds handmatig. Oké, Ja. zullen we daar even naar Ja, kijken? dat is goed. Ja, dit is de leeskamer. Ja. Wat is nou het verschil tussen een goede en een slechte? Kun je er dus een goede bij pakken en een slechte? Ja. Gelukkig kunnen de meeste zijn goed. Ah, Dat is alleen geluk natuurlijk, want anders heeft men er heel veel werk aan. Kijk, dit is echt een goede ui. Die zit goed in zijn vel. Die is zonder beschadiging, zit geen ziekte op. Ja, dat is gewoon een prachtige ui. Die kan zo in het zakje naar de supermarkt. Die mag door naar de volgende ronde. Die mag door naar de volgende ronde. Ja, Nou, dat slechte? klopt. Nou kijk, hier hebben we eigenlijk een paar slechte liggen. Ja? Deze hebben Hoe komt bijvoorbeeld... dit nou? Ja, waarschijnlijk met de rooien. Een beschadiging van de rooier. Dus er komt ook wat schimmel op. Ja, die moet er zeker uit. Die kan je de consument natuurlijk niet... Dus die moet je niet terugleggen, maar die moet ergens anders ja, naartoe. ja, die horen Ah, hier kijk. Oh, natuurlijk. voor ons. Ja. Ja, en dan En die? daar Ja, heren, dit was de weg van de ui. ja. Maar dit was dus de oogst van 2018. Ja. En 2018, Jaap, was toch wel een heel bijzonder jaar. Vertel. Dat was een heel bijzonder jaar. Want de uien die je in de film ziet, dat zijn geen Nederlandse uien. En dat is wel uniek. En waar kwamen ze dan vandaan? Deze kwamen uit Egypte. Oké. Ja. En er was tekort aan Nederlands product. Vooral door de droogte. Hadden we heel weinig opbrengst in Zeeuws-Vlaanderen. We hadden een kleine uien. In combinatie met geen grofte en geen kwaliteit. Dus het eindseizoen duurde heel kort bij ons. Zodat we eigenlijk al snel moesten overschakelen op andere producten. Want de supermarkt wil toch beleverd worden. Er zijn er geen Nederlandse uien meer beschikbaar. Dan moeten we toch kijken of er ergens anders nog wel voldoende En producten dat is dan de beschikbaar grote kracht van jouw sorteerbedrijf, dat je zelfs
De ui uit Egypte, die kun je sorteren op ware grootte en die gaan dan naar de supermarkt. Ja, klopt. In eerste instantie hebben we Franse uien verwerkt. Dat is dan nog iets dichterbij. En die waren op? Die waren op een gegeven moment op. De productie in Frankrijk was prima. Dus we hadden voor enkele maanden Franse uien ingekocht. Maar op een gegeven moment zijn ook die Franse uien op. Toen zijn we dus sinds enkele weken overgeschakeld op Egyptisch product. Oké. Ja. Dus de kracht ook van België-Vlaanderen is dat de logistiek eigenlijk over heel de wereld om de hoek komt kijken, dat het zo goed gelegen is eigenlijk. Ja, het is heel goed gelegen. Zowel ja. de uitvoer als de invoer. Ja, maar normaal gesproken, wij zijn een exporterend land natuurlijk, Nederland. 90% van de uien gaat weg voor export. Ja. En dan zijn we ideaal gelegen. Hè. Je hebt de havens van Vlissingen, je hebt de havens van Antwerpen. Dat is ideaal. Maar nu is het eigenlijk de omgekeerde wereld geweest. Ja. Maar dat is uniek. Bijzonder. Ik hoop dat we dat volgend jaar weer niet meer mag Ja. zeggen. Dus behalve de logistiek Ja. heb je natuurlijk ook de kwaliteit, Wim, en dan kom je bij jou. Ja. Hoe kun je nou in de uienteelt de kwaliteit het beste bewaken? Nou, dan gaat het erom dat in ieder geval begint met een goede teelt, hè? Een goede bodem. Hè? Dat is het allerbelangrijkste. Hè? Daar begint de kwaliteit mee. Hè? Dus daar moet een boer voor zorg dragen. En dan goed je gewas monitoren op ziekte. En zo nodig kan een boer ingrijpen. Hè? Dat er gewoon het gewas zo gezond mogelijk groeit. Ja, en hoe doe je dat dan? Want wat voor ziektes zijn er? Noem er eens een paar. Nou, wat bijvoorbeeld vorig jaar heel erg speelde, en dat is dan niet echt een ziekte, maar er was een aantasting door een insect, door trips, dus onweerbeestjes zeg maar. En doordat het zo warm was, kreeg je een enorme vermenigvuldiging van het beestje. En normaal gesproken wordt er wel tegen gespoten, maar het beestje vermenigvuldigde zich vorig jaar zo snel dat het vecht tegen de bierkar was, zeg maar. En hoe hebben jullie het dan met andere insecten opgelost? Nee, in trips is daar geen mogelijkheid voor. Nee, maar andere insecten waarschijnlijk door een trucje? Nou, er is wel een trucje, dat is ook nog een andere aantasting, zoals de uienvlieg bijvoorbeeld. Oh, de uienvlieg. De uienvlieg. En daar heb je de mannelijke steriele vlieg voor. Die daarvoor uitgezet kan worden. En dat is dus die vrouwtjes die laten zich bevruchten, maar bevruchten maar gebeurt dat lukt niet, want er is een bedrijf en die zet de mannelijke steriele vliegen uit. En die gaan paren met de vrouwtjes en dan komen geen aankomeling uit. En zo kun je je populatie dus onderdrukken op een biologische manier. En hoe zie je dan het toepassen van gewasbeschermingsmiddelen? We doen er alles aan. Hè. De landbouw doet er alles aan om zo min mogelijk gewasbescherming toe te passen. Maar het blijft nog altijd nodig voor een hoge productie, zeg maar. Om voldoende opbrengst te halen, zeg maar. Maar vergelijk je dat met een mens, hoe zie je dat dan? Nou ja, kijk, een mens probeert ook zo gezond mogelijk te leven, maar als het echt misgaat, dan wil je nog altijd naar de dokter en naar de apotheek kunnen. En ik denk dat dat zo met een boerenteelten ook nog gewoon nodig is. En dat je die achterdeur naar hebt. Jaap, jij ziet dat natuurlijk ook, maar die gewasbeschermingsmiddelen kosten veel geld. Die kosten veel geld. Dus? Die gebruiken we niet zomaar. Ik bedoel, dat doe je als het echt niet anders kan. Dan zet je die in. We proberen ook, en dat wordt bij ons ook door de supermarkten, die zitten ook dicht op die teelt, die willen ook weten van wat wordt erop gespoten. Die willen ook die bestrijdingsmiddelen terugdringen. Dat willen we zelf ook. Ja. Dus we zijn ook in samenspraak met de supermarkten, proberen we dat ook gefaseerd eigenlijk terug te brengen. Maar het is niet zo moeilijk. Op het moment is het natuurlijk meer politieke ingeving. Hè. Daar verdwijnen bestrijdingsmiddelen op het moment die we eigenlijk nog niet kunnen missen. Of ook nog geen alternatief voor is gevonden. Die worden nu wel versneld van de markt genomen. We kunnen nu de komende jaren eigenlijk tegen een grote probleem oplopen. En dat is eigenlijk jammer, dat het op die manier wel gebeurt. Dus er zitten best wel veel problemen voor de komende jaren voorzien we in het te versneld wegnemen van de noodzakelijke bestrijdingsmiddelen. We moeten iets achter de hand hebben, zoals Wim het ook al zei, voor nood. Maar zoals het nu de politiek het op emotie allemaal aanpakt, gaat het nog veel verdwijnen, denk ik me. Eigenlijk te snel verdwijnen.
Dat zou jammer zijn, ook voor de Nederlandse positie niet alleen, maar het gevolg kan zijn dat we veel meer producten, nu praat ik over ui, maar dat gaat eigenlijk voor alle producten. Moeten we misschien uit Canada gaan invoeren, waar misschien helemaal niet bekend is wat er daar op gespoten en mee gedaan wordt. Omdat we in Nederland, of in Europa, het wordt eigenlijk Europees opgelegd, dan wij hier middelen aan het verbieden zijn, die ze misschien daar nog wel mogen toepassen. En dan zijn we natuurlijk nog verder van huis dan we nu van huis zijn. We willen alles lokaal gaan telen, maar nu gaan we het juist verder moeten weghalen. En dan wordt de kostprijs ook hoger, dus de consument gaat dan ook toch meer betalen. Ja, een ander aspect is natuurlijk, de ICT, Wim, heeft ook al zijn intrede gedaan. Ja, uiteraard. In het gebeuren. Ja, vertel. Ja. Nou, zoals ik net vertelde, ik heb heel lang voor een uienveredelaar gewerkt. Ik ben in aanraking gekomen met de markt, zowel met verwerkers als met telers. Bij Jaap zit het dan bij elkaar, maar de meeste bedrijven zijn of verwerken in uien of teelden uien. Dat zijn dan de boeren. Nou, ik heb een app gemaakt voor die sector. En je hebt laten zien waar de bedrijven zitten. Dus je kunt gewoon op de app inloggen, kun je kijken waar zit een bedrijf. En je kunt daarop zien de basisgegevens van de boer. Of die rooiui teelt of uien of plantuien of saaiuien. Dus dat kun je er allemaal op zien. En je kunt hem zelfs gelijk direct bellen. Je kunt ook een berichtje sturen. Werkt allemaal via die app. Nou, daar hebben we een filmpje van. Zullen we dan eens even naar kijken? Laat maar zien, dan kun je zien hoe het in zijn werk gaat. Ja, prima. Er wordt verbinding gezocht en gevonden in de uiensector. Kun je de aspecten van die app nog eens even noemen? Ja, dus het gaat om het laten zien waar een bedrijf zit. Het communiceren met het bedrijf. Een teler kan laten zien dat hij aanbod heeft. En wanneer dat hij af wil zetten, wat voor partij het is. Een heel mooie tool is ook dat iedere teler kan communiceren met alle andere telers in de straal. Dat is een beetje afhankelijk van welke versie dat hij heeft, maar kan tot 400 kilometer communiceren met andere accounts die op de app staan. Iemand heeft een probleem en hij legt het dus voor bij zijn collega's en hij krijgt alleen het antwoord. Dat is dus het is de helft van WhatsApp is het. Snap je dat? Dus dat is... Hij krijgt alleen de antwoorden, houdt het nog een beetje privé. En het vierde aspect is dat er gewoon alle informatie die er zich voordoet in de uien, of de uienmarkt, kan op die app komen. Dus, en heb je dat zelf verzonnen? Ik heb het zelf verzonnen, maar het ontwikkelen, daar heb ik een heleboel andere mensen bij nodig. Ja, natuurlijk. Om het te maken. Ja. En hoeveel deelnemers zijn er ongeveer? Er staan er nu 302 bedrijven op en ongeveer 20% daarvan die hebben echt een abonnement genomen. Zeg maar. En Jaap, heb jij ook een abonnement? Ik heb geen abonnement. De reden? De reden is eigenlijk ons eigen teelt verwerken we zelf. Dus die wordt al vermarkt. Dus voor ons als teler is dat niet interessant meer. Onze afzet is ook geregeld en alles wat wij bijkopen, dat proberen we heel lokaal te doen, hier in de buurt, bij bekende telers. Die volg ik ook al in de loop van het seizoen. Dus die communicatie tussen die teler en ons als verwerker, die is er eigenlijk al.
Dus ik ken mijn contacten. Dus dan is het eigenlijk voor mij niet nodig. Maar ik kan begrijpen voor een teelder die gewoon voor de vrije markt teelt, Ja, is natuurlijk hartstikke interessant. of pas begint. Of pas begint. Kijk, Ja, maar ook als Het richt zich ook op de grote die echt duizenden tonnen per week moeten hebben. Ja. Ja, dan moet je gewoon wel kunnen handelen. En als je zeg maar vraag vanuit Brazilië krijgt in één keer, ja, dan moet je snel gewoon wel kunnen schakelen in die markt. En ja, dat werkt dan veel sneller als je dat kunt doen via een app. En je kunt het nog in de toekomst gaan we nog steeds nog mooier maken. Dat Dat is een ontwikkeling natuurlijk. Dat er allerlei nieuwe features bij komen. En dan kun je heel snel schakelen in die markt. En ook, ja, ik heb ook al reactie gehad in het buitenland. Zo van, nou, dat willen we ook wel. Want in het buitenland ligt de afstand nog veel groter. Dan kun je niet zomaar even er naartoe rijden als die boeren een paar 100 kilometer verderop zitten. Dus het is heel makkelijk dat je dit soort dingen hebt om te kunnen schakelen. Het is een hele mooie innovatieve ontwikkeling. Waarschijnlijk voor heel de wereld. wel. Ja, Jaap, hoe zie jij de toekomst voor de uien in West-Vlaanderen of van Zeeuw-Vlaanderen? Ja, ik moet erbij zeggen, de laatste 3 jaar zijn heel moeilijk geweest Ja. voor de uienteelt. We zitten eigenlijk in een gebied waar of te weinig weerslag is gevallen of te veel. We hebben eigenlijk, zoals Wim ook al verteld heeft, die trips gehad. Dat was vooral in Zeeuw-Vlaanderen was dat zo. Ik hoop eigenlijk dat we de komende jaren daarvan gespaard worden. Ja, het blijft natuurlijk van oudsher gewoon een prachtig gebied om uit te telen. De telers zitten er, de verwerkers zitten er, logistiek ligt me gewoon geweldig. Dus eigenlijk zouden we dat natuurlijk op dezelfde voet moeten kunnen verder doen. Uitbreiden van de teelt is niet mogelijk in Zeeland. Je hebt toch een teeltrotatie, dus daar zitten we aan gebonden. We zitten nu op een maximum, maar het is eigenlijk te hopen dat we dat kunnen vasthouden. Je ziet op het moment wel een verschuiving ook naar andere teeltgebieden in het oosten van Nederland, in het noorden van Nederland. Ja. Omdat het daar de laatste jaren heeft het al meegezeten. Oké. Maar ja goed, dat is iets, zoals ik zeg. Het is net iets minder droog geweest afgelopen jaar. Ja, klopt. Dus ze waren net ietsje eerder aan het zaaien naar het zuiden. We hebben vorig jaar een heel lang nat voorjaar gehad. Zij waren iets eerder, dus die uien hadden zich al wat meer ontwikkeld. Dus dat was gewoon een voordeel. En het is hier ook weer een paar graden warmer geweest dan boven de rivieren, zeg maar. Dus, En wat is de rotatiesnelheid van zo'n uienteelt? Om het hoeveel jaar kun je uien planten? Ja, de dichtste rotatie is 1 op 6, maar liever nog wat ruimer. Hè? 1 op de 6 dus jaar? 1 op 7. Dus, 1 op 7. Ja, dat je terug kunt komen op het perceel met uien. Oké. Ja. Goed, dan heb ik nog een vraag. Als je nou een frikandel speciaal neemt of een, noem maar op, een nieuwe haring, hoe doe je dat? Ja, ik bestel hem altijd met uien, moet ik zeggen. En jij ook weer? Ja. Ja. Ik durf geen nee te zeggen. Nee, maar dat is gewoon hartstikke lekker. Ja. Ui is ook de meest gegeten groente. Meen je dat? Ja, ui is het meest gegeten groente. Ja, en ui gaat gewoon overal in. Zit overal in. Hè? Ja, gebruik je overal. Hè? Ja. Dus dat is gewoon een standaard onderdeel in de keuken. Hè? Dus, Helemaal goed. En het neemt toe natuurlijk. In het buitenland, dus in landen, die eten veel meer uien dan wij doen. Ja. Maar ik denk dat wij hier in een inhaalslag bezig zijn. Dus die uienconsumptie die neemt gewoon toe. Prima. Goed, zullen we het daarbij laten? prima. Nou, beste kijkers, dit was het dan weer een nieuwe aflevering van Scheldemondig. En het is natuurlijk zo culinair, leuke verhalen en alles wat meer zij passeren hier. En ik wil de gasten hartelijk danken voor hun komst en hun toelichting. Wim, Jan? hartelijk dank. Ja, graag gedaan. Jaap, Jan, ja, graag succes. gedaan. En ik Dank je. hoop dat jullie een heel goed jaar 2019 hebben. Daar gaan we vanuit. vertrouwen in. Daar gaan we vanuit. Daar gaan we vanuit.